Vind jij deze content interessant? Abonneer, like, zet je notificaties aan en geef een leuke comment. Heb je vragen? Stuur een bericht via TikTok of de website. Van harte welkom iedereen. We gaan weer even kijken naar een nieuwe prijsupdate van Bitcoin. En inderdaad, die gaat de wereld opnieuw verbazen. Dus we gaan zo dadelijk even naar een paar dingen kijken die mij super bullish maken op de aankomende bull market, bullrun van Bitcoin. Want ja, dit zijn wel dingen die ik niet onbelicht wil laten. We kijken natuurlijk altijd naar de kaarten, maar ja, we kijken ook natuurlijk naar dit soort dingen die heel belangrijk kunnen zijn voor de prijsactie van Bitcoin. Nou, we gaan eerst even naar investeren.io, want wil je nou zelf leren investeren en traden met cryptocurrencies, dan zou ik je echt aanraden om jezelf zoveel mogelijk erin te verdiepen. Dat gaat namelijk jouw redding zijn. Op het moment dat jij de juiste informatie tot je krijgt, weet je wat je moet doen in de markten. Nou, en mensen denken ook vaak dat ze hun leven 10 keer opnieuw kunnen doen, maar het is natuurlijk niet het geval. Dit is het, dus ga ervoor. En ja, scroll dan even naar het cursusaanbod op investeren.io, want je kunt al gratis starten met de basiscursus traden. Daar leer je al een heleboel nuttige informatie over het fundament van investeren en traden met cryptocurrencies. Dus wat zijn kaarten, wat zijn candlesticks en ook dingen zoals van hoe werkt dat traden nou precies in de praktijk. Dus maak een accountje aan en begin met het uitbreiden van je kennis. Nou, wil je nou maximaal kunnen profiteren van de markt, dan zou ik je aanraden voor of slim investeren te gaan. Dat is meer gericht op de langere termijn investeerder. Hoe kun je optimaal profiteren van bull en bear markets? Want dan gaat het nog heel vaak fout, maar het is natuurlijk absoluut niet nodig met de juiste kennis. Nou, dan kun je ook gaan voor de all-in-one trading course en daarin leer je simpelweg alles wat ik weet over investeren en traden met cryptocurrencies. Hoe je dat met heel veel winst kunt doen. En ja, dat is dus gericht op investeerders, maar ook traders die hun vermogen willen laten groeien en echt willen profiteren van die markten. Nou, springen we even naar de cryptocurrencies.com economische kalender, want we zien voor deze week niet zo heel veel bijzondere dingen op de agenda staan. We kijken natuurlijk voornamelijk naar de rode agendapunten. Nou, deze hebben natuurlijk ook allemaal hun invloed, maar we springen dan even naar volgende week, want dan zien we weer een paar belangrijke. Hier bijvoorbeeld de US Fed Chair Powell testifies, maar ook bijvoorbeeld dit soort dingen die erop staan, hè? Dus bijvoorbeeld de unemployment rates. Maar wanneer we een week verder kijken, dan zien we wel weer hele belangrijke dingen eraan komen, namelijk de US Core CPI month-to-month. De US CPI month-to-month, de US CPI year-on-year. Heel belangrijk, want het heeft weer, houdt weer verband met dus de inflatie. En op het moment dat we dan een weekje verder springen, zie je ook dus dat we daarna de Federal Funds Rate krijgen. Nou, dat zijn de rentes in Amerika, die kunnen omhoog gaan, omlaag gaan of opnieuw gepauzeerd worden. Maar ook die hebben een invloed op de markten. En we gaan dus zien of dus inderdaad, mogelijk er ook een wat grotere recessie in Amerika bijvoorbeeld komt. Want op het moment dat dit oploopt, die rentes, dan kan het zijn dat er meer geld eigenlijk uit de markten gaat. En andersom ook gaan die rentes omlaag, dan kan er meer geld in de markten gaan. Dus dat betekent, het heeft natuurlijk wel degelijk een hele belangrijke invloed op die markten. Dus die gaan we zeker in de gaten houden. Maar we springen even naar de prijskaart van Bitcoin. Want wat gebeurt hier? Nou, op zich is dit niet een verrassing dat Bitcoin eventjes pauzeert. Waarom? We zien namelijk dat we hier natuurlijk wat weerstand treffen. Hier ook. En ja, Bitcoin die gaat dus hier ook weer tegen die weerstand aan. En dit zijn ook dingen, daarom kan je ook goed eigenlijk zien aan dit soort dingen ook dat technische analyse gewoon heel goed werkt. Natuurlijk is dit maar een heel simpel dingetje. We kijken natuurlijk naar veel meer dingen, maar dat laat wel zien dat dus inderdaad hier Bitcoin gewoon eventjes pauzeert voor hij dus misschien besluit verder omhoog te gaan of uiteindelijk toch misschien een afwijzing krijgt en wat diepere levels naar beneden op gaat zoeken. Nou, we kunnen wel even naar de daily chart gaan, want dan zie je even de prijs wat meer in detail. Nou, ik heb hier natuurlijk ook aangegeven, dit is ook het mooie, ik praat net over bijvoorbeeld die support en resistance. Natuurlijk kijken we ook vaak naar zones, maar we zien aan deze candle bijvoorbeeld en die sterke weerstand, een Fibonacci level die heel belangrijk is. Ja, meerdere dingen eigenlijk dat we hier een afwijzing krijgen, heb ik je ook voor gewaarschuwd. En dan zie je dus ook dat we naar beneden gaan, hier weer support pakken en vervolgens dan omhoog gaan en opnieuw dat level aanvallen, uitbreken en dan zitten we dus nu op dit level. Nou, dat is dus heel interessant om te zien, want daaraan kan je dus zien dat die levels er niet zo niks staan. Hè. Deze staan er al een tijdje op, deze ook die hier staat. En dat betekent dus dat je kunt zien dat we hier gewoon nu gaan consolideren, omdat Bitcoin nu moet besluiten, ga ik eruit breken of ga ik misschien toch daar worden afgewezen en wil ik bijvoorbeeld even dit weer testen.
Nou, dus de prijs gaat nu zijdelings. We gaan kijken wat het gaat worden. We hebben deze low nog niet gebroken. Omhoog zijn we ook nog niet uitgebroken. Dus mochten we naar beneden gaan, dan zou het een heel mooi scenario zijn op het moment dat we hier deze high of deze zone houden. We kunnen gerust met een wickje er doorheen gaan, maar dat we hier een springplank van maken om dus deze high uit te schakelen en verder omhoog te gaan. Want op het moment dat dat gebeurt, of gelijk het uitbreken van deze consolidatie, ja, dan verwacht ik eigenlijk, en dan kunnen we wel even nog naar de weekly chart springen, ja, dat we richting die 70.000 gaan. Want ja, ik verwacht eigenlijk hier tussen niet zo heel veel weerstand meer. Dus dat zou heel mooi zijn. Dan kunnen we daar misschien nog een afwijzing zien in eerste instantie of een reactie. En vanaf dat punt dus echt verder omhoog en na de halving dan het echte vuurwerk zien. Want je moet ook snappen dat je nog steeds vroeg bent. Natuurlijk had je hierin moeten kopen. Dat leer je ook in de cursus. Het gaat niet om de perfecte bodem. Het gaat erom dat jij weet in die weken of maanden waar moet ik gaan instappen om vervolgens dan in zo'n top weer eigenlijk te kunnen uitschalen met hele grote winsten, je vermogen te beschermen en dan weer op een lager punt in te kopen. Dan praat ik dus over investeren. Traders kunnen dat veel vaker doen, ook op lagere timeframes aan de hand van meer dingen. Maar ja, voor investeren is dat heel belangrijk, want dan zorg je ervoor dat je je vermogen ook echt laat groeien, in plaats van gewoon weer de hele rit naar beneden rijdt en al je vermogen verliest. Dus zorg ervoor dat je dat snapt en daar ook van profiteert. Nou, dus we moeten even gaan kijken hoe dat verder gaat uitspelen. Maar ja, wat ik niet graag wil zien, maar we kijken natuurlijk naar de kaarten, die dicteren ons wat er moet gebeuren. Maar ik zou liever niet zien dat we hier dus breken en dat we dus uiteindelijk dan vanaf hier dus verder naar beneden gaan. Dat kan, maar dan zou betekenen dat we denk ik wel hier naartoe gaan, dat het wat langer kan uitspelen. Dat misschien de RSI ook even onder het middenpunt duikt. En ja, dat we dan mogelijk zelfs deze zone weer gaan testen. Maar ja, dat zou een heel mooi inkoopmoment zijn natuurlijk voor ook op het moment dat jij bijvoorbeeld wil gaan bijschalen. Of mensen die de boot gemist hebben, die bijvoorbeeld daar wat willen kopen. Nou, dus we gaan het volgen. Ik wil ook even naar dit nieuwsbericht gaan, want Reddit converts excess cash into Bitcoin en Ethereum. Nou, dit is ook wel heel bullish weer. Reddit is een heel groot platform, groot bedrijf, grote onderneming. En wat hun doen, ze gebruiken dus geld wat ze niet nodig hebben. Dus je moet nagaan dat zo'n groot bedrijf natuurlijk kosten heeft aan het onderhouden van alle operaties. Vervolgens hebben ze... praten we ook over dingen zoals winst en ook het uitbetalen van personeel, noem maar op. Maar al het geld wat ze over hebben, of in ieder geval een deel daarvan, dat gaat dus naar Bitcoin, omdat ze weten wat er aankomt. En dit zien we steeds vaker gebeuren, terwijl de meute en een heleboel mensen weten gewoon nog niet wat Bitcoin is, wat Ethereum is, überhaupt niet wat altcoins en dat soort dingen ook zijn. En ja, laat staan traden. Maar op het moment dat jij weet te profiteren daarvan, dan zit je wel aan de goede kant en weet je dus wat er aankomt. Nou, dat weten deze grote jongens natuurlijk ook. En die weten ook wanneer ze dan bijvoorbeeld weer misschien wat geld van tafel moeten halen. Maar dat betekent dus dat dit wel heel bullish ook is. Het is een heel groot platform. Op het moment dat hun ook blijven kopen, ja, dan wordt Bitcoin nog schaarser. En nou, Ethereum is natuurlijk een heel ander verhaal, maar Bitcoin, ja, er bestaan maar maximaal 21 miljoen van. Natuurlijk zijn er al een heleboel ook niet meer toegankelijk. En ja, dat betekent dus dat... ja, die prijs van Bitcoin uiteindelijk na de halving zeker, omdat dan ook nog een keer de block reward wordt gehalveerd. Dus er komen minder Bitcoins in omloop, het wordt moeilijker. Plus de vraag neemt toe, dat betekent dat Bitcoin alleen maar kan stijgen. Maar moet je wel natuurlijk weten waar je op een gegeven moment ook weer moet gaan uitschalen. Want dat wordt jouw redding. Op het moment dat je dat weet, dan ga je dus niet mee met de meute, maar zorg je ervoor dat je ook profiteert van de markten om op lagere punten weer in te kopen en de nieuwe rit omhoog te rijden. Nou, springen we even hier naartoe. Ook al ben ik niet echt een fan van alle data of fundamentals, prijsmodellen, noem maar op. Want we kijken natuurlijk naar de kaarten, die zijn leidend, die vertellen ons de waarheid. Maar we zien natuurlijk gerust ook wel andere filmpjes naar buiten komen. En bepaalde daarvan vind ik wel interessant. Deze vind ik ook wel interessant. We gaan er even naar kijken, want dit gaat dus inderdaad ook over Bitcoin en wat er mogelijk kan gaan uitspelen. Ik geef daarna nog even wat comments erop, maar laten we even gaan kijken wat deze meneer te vertellen heeft. Let's start with the parabolas as such. And we start with parabola number 1, which spanned from July 2010, reached the high in June 2011 before the parabola broke. Large line gold, of course. The gain from the bottom to the top was 63,000% or 638x, and it took 317 days, which we enter here. The subsequent correction that followed was minus 93%. Let's capture that as well. Parabola number 2 went up 575x over 744 days. Let's capture that here. The correction that followed looks small here,
but that was minus 86%. Parabola number 3. In 2015 until December 2017, many of you here, including myself, joined this space during this parabola. Price from bottom to top went up 121x over 1068 days. Let's record that here. Then again, we had a substantial correction, in this case minus 84%. We captured that as well. Then for the third time, Bitcoin was dead here in 2018, but then we found support and started parabola number 4 that took price from 3,000 up to a high of almost 70k, price appreciation of plus 2,100% or 22x over 1062 bars. We recorded that here, and as you might recall, many were of the opinion that because institutions and more sophisticated investors, there will never again be any correction, while in fact the correction became almost exactly the same as in the previous cases, almost minus 80%, precisely minus 78%. And somewhere here people lost all hope because Bitcoin was obviously going to zero, and when we actually identified the bottom here, that's large line gold flip, almost no one was here paying attention. But another parabola started, parabola number 5, which we are currently in. So far, from the bottom, this parabola has gone plus 238% or 3.3x over 454 bars. But where will it end? Is this the end, or what will actually happen here? And of course, we don't know that. But let's at least look at the numbers that we have captured here and see if we can do some conclusions. Because as you saw, these parabolas have been remarkably similar. And even the current one looks exactly the same as the previous ones so far. So what can we say here? Well, the previous 2 parabolas have taken about 1,000 days, and the one before that about 750 days. The world is accelerating, so perhaps it will go a little faster this time. While I did say that last time also, and in fact it didn't. It took exactly the same length as the previous times. And what about the gain then? Here we can see something definite. The gains in each parabola has been less compared to the previous one. And that makes sense, because as this starts to become a lot of money, some different mechanisms start setting in. If we look at the first parabola, someone who bought Bitcoin here at 10 cents might sell 1 Bitcoin here at $1 to buy an ice cream, but that $1 won't really change his life. So a lot of these holders here probably felt that this doesn't matter, this is just a fun game, I just keep them. While people who bought Bitcoin at 3,000 and held them until 60,000, then selling 1 Bitcoin might change that person's life. So there are other reasons for selling, which there weren't in the earlier parabolas. So it's a little bit more like swimming in syrup or something as we get up at higher and higher absolute prices. From parabola number 2 to parabola number 3, we had a reduction in gain by a factor of about 5. Then from parabola number 3 to parabola number 4, we also had a reduction of a factor about 5. So how about we assume as a pessimistic base case scenario that we will have another reduction of a factor 5 between parabola number 4 and parabola number 5. 22 divided by 5 is 4.4. 4.4x is plus 340%. So that would take us to about 70,000 over 620 days, if this parabola as I've drawn it is the correct one. Then we get to 70,000 in July 2024. Let's write it down. 70,000 after 618 days, 29 July 2024. And then it looks like we can safely assume that there will be approximately 80% correction, which would take price to 14k. So 70,000 divided by 52 means we would be up 34% in a couple of months. Very nice. So is that it? Is that my analysis? No, because there is the aspect of the halvings as well. So instead of looking at the total gains in the parabola, we will now analyze what happened before the halving and what happened after the halving. Then
we will switch to this chart. The first parabola didn't have any halving, so here we don't have any data. But the second parabola did, and the gain was 6x before the halving over 376 bars, 6x over 376 bars, and after the halving it was 96x over 367 bars, 367 days. And now you already saw something interesting. The part of the parabola that was before the halving and the part that was after the halving was almost exactly the same number of days. The second part you see is that the pump after the halving was bigger than the pump before the halving. Now, let's see what happened with the other halvings. Let's move to the second halving, which happened in parabola number 3. Price appreciation before the halving was plus 300%, meaning 4x over 542 days, 542. Post-halving gain was 29x over 526 days, 526. Interesting! The pump before the halving and the pump after the halving was almost exactly the same length. And again, the gains after the halving was bigger than the gains before the halving. Let's move to the third halving in parabola number 4. Gains 2.7x before the halving over 513 days, 513. Gains after the halving until end 2021 was 700% or 8x over 548 days. Again, the number of days before the halving and the number of days after the halving where the parabola was intact, where we had an ongoing pump, was exactly the same before the halving and after the halving. And again, the gain after the halving was significantly bigger than before the halving. Okay. Let's move to parabola number 5 and the fourth halving that will come soon. The estimated days vary a little bit between services, April 20, some say April 22, doesn't matter exactly, but it will be somewhere around the 20th of April 2024. And that is very soon. We are in this parabola today. Of course, we don't know exactly what slope it should have, but if it is something like this, and of course we can modify it as we get closer. From the bottom to the halving is 3.5x over 516 days. 516. And now you see something similar. The duration this time from the bottom until the halving is practically exactly the same as in the previous two parabolas. And the gain before the halving was very similar to the previous two. In fact, it's probably exactly the average of these two. Now, let's add one column here, and that is gain post divided by gain pre. So how much more after the halving did price gain compared to before the halving? So the first time it was 16 times more, second time 29 divided by 4, it was 7 times more. Next time it was 8 divided by 2.7, it was 3 times more. So as you can see here, the extremeness of the difference has dropped by about a factor 2 each time. So let's assume that it drops again by a factor 2, that we get 1.5 times the pre-halving after the halving. So 3.5x times 1.5 times 5.25x. Days, what should the day be? This is like one of those IQ tests where you should answer what's in the box. Since these have been so similar every single time, I think we just assume that the length will be the same. So 516 days. So according to this model, after the halving, we could get a 5.25x pump over another 516 days. So where do we end up then? So what was it now? 5.25 times. That is 425%. 425% over 516 days. 425% over 516 days. That would take us to 300k September 18, 2025. Oké, dit is heel belangrijk. Ja, ik geloof dat dit model inderdaad redelijk realistisch is. Hè? Dus we kijken inderdaad ook gerust naar die data. Het is alleen heel lastig om in te schatten wat die prijs gaat doen, waar die precies naartoe gaat. En dat is ook de reden waarom ik technische analyse gewoon gebruik om te kijken waar zien we dat de prijs gaat uittoppen. Waar moeten we inslaan op een bodem. Ik denk zelf dat op basis van bepaalde hele sterke aanwijzingen dat we conservatief kunnen zijn in een voorspelling richting misschien de 140
140.000, 150.000. Natuurlijk kan de prijs veel hoger richting 1,5 ton, 2 ton of zelfs 3 ton. We moeten het gaan volgen, maar we kijken altijd naar de signalen die we krijgen van de markten op het moment dat het gebeurt, zodat je wel optimaal kan profiteren. Nou, dan laat ik het even bij voor deze update. Ik hoop jou graag de volgende keer weer te zien en geef ook alsjeblieft even een like.